Film, theater en leeuwen. Het binnen de ingrediënten van deze bient en het komt alweer bij elkaar bij predikant Orlando Bottomblij. Want onder zijn swingende leerling groeide de Bethelkerk in Dracht nu tot een mega-onderneming. Ja, en het tilt in Friesland op van de Ieperlofspelen. Maar ja, waar moet je nou heen? Nou, het seizoen begint met een Ieperlofspel van Jong Rijn. Regisseert terug Marius Del Grosso, daar praten we aan verder over. Goeien, dit is Bient op de dag dat het prestigieuze filmfestival van Cannes een Friesk tintje krijgt. Ja, van de studio van Bient aan naar Cannes, die Hanneke Dijkstra van jou. Dat is een kwarte film maken en daar springst, wanneer springst eigenlijk op de vlieg terug hier naartoe? Komende snij. Dan gaan we met zijn trein naar Nice en dan met de trein naar Cannes. Ja, en dan tussen deze mensen. Ja, exact. Ja, dat is... Heeft de kriebels er al voor? Ja, zeker. Dat begint nou echt te komen, echt de voorbereidingen en... ja, ik zie wat mensen die je kunnen helpen, maar ja, we zijn helemaal in gala kleren en dus dat, ik viel het nou wel. Ja, en waar hopen ze te treffen? Wat is die niet doel? Oei. Ja, ik zou Leonardo DiCaprio wel eens de hoornscootje willen van... Alleen nog de hoornscootje? Ja, okay. Nee, dat is dat bloot op die en even met mij praten. En nee, dat lijkt me wel een heel interessante man. En Jack Nicholson is er ook. Okay. Paul Verhoeven, Nederlandse film L, die komt er ook uit op Cannes. Dus dat lijkt me ook wel interessant om mij te praten. Hoe hij dat al dienen had en hoe hij dat nou doet. Ja. Nou is voor de mensen die het net kennen nog altijd op dit staat een groot rietsel. Hoe komt zo'n film uit Lauwe? Nou, dat het krijgen maar een film die ze te maken heeft, een kwarte film. Ja, Ritus, heet die film. Zullen we eens even zien naar de trailer van die film? Ja, is goed. Ja, kwarte film, zo kwart is je net, maar een soort spanning, een soort ding. Wat is dit voor film? Wat moet ik hierbij vielen? Het is een fantasyfilm, is het. Het gaat dan over Ritus, die wordt gespeeld door Eelco Venema, is ook een Friese acteur. En het gaat over verlies eigenlijk, de heftigheid van verlies en hoe daarmee om te gaan. Ritus zit samen op het kerkhof met zijn heid. En ze keren beide mij op een oren manier, maar dat verlies van hun mem om. Okay. Een vrouw. Ja. En meer is net verklappen, maar hoe komt zo'n film maken in Ljouwert bij een 48 Hours project? Hè? Ja, klopt. Hoe komt dat in Cannes? Nou ja, we hebben hier een mooi team samengesteld op een gegeven moment. En we dachten serieus, je mij aan de slag. In 48 uur hebben we deze film dan maken inderdaad in Ljouwert. Première op het Noordelijk Filmfestival. En toen is hij geselecteerd om naar Amerika te gaan op een filmfestival. En daar heb je ook een jury van Cannes, die uw film uit 128 films geselecteerd had. Om dus staande wensje te spelen op Cannes. Ja, dus hij draait dus aan zijn Cannes? Ja, exact. Ja. En daar kunnen we weer prijzen winnen. Dus ik ben benieuwd hoe dat gaat. Maar En maar wat voor dream is er dan daar? In Holland? Oh, ja. Ja, het is natuurlijk al mooi om dat te wijzen, maar die Olympische gedachten, die doen we nou net doen. Nee. Meedoen is belangrijk te winnen. Nee, maar het ook winnen. Wat hoopt je dan op? Nou, ik had de film dan geregisseerd, dus dat is een heel mooie prijs wezen, Best Director. Maar voor het team is Best Film, dus die we nu ook een paar keer wonnen, is dat een hele mooie prijs voor het hele team daar mij... Maar hoop toen net stiekem dat er ergens een cocktail drinks naar de tijd en dat er niet eens een Amerikaan bij die komt is dat, hey,
Hallo. Johanneke Dijkstra. Ja, Hi. Dijkstra, hey. We want you. Ja, dat... Maar zit dat ergens net... Nou, ik had nog wel een aantal afspraken dan met wat producenten om te zien of we een langere filmmeidje kennen. Dus ook ik op kan. Oké. Dus daar ben ik wel nieuwsgierig naar. En ik liet maar gewoon even om me heen komen, want het is helemaal nij voor mij deze verhaal. En Maar je zit je meer mensen in de theaterverhaal, hè? Ja. Nou, je bent eigenlijk een entertainer. Zag je dit al gebeuren? Ik denk het bijzonder, ja. Maar jij bent een man van de kansen. Wat maakt zij daar nou dan in kan om daar op te vallen? Ja. Ik denk moedig zijn. Ja? Ik denk niet dat je bescheiden moet zijn. Nee, oké. En zeker in zo'n publiek, denk ik, Ja. van mensen die het gemaakt hebben. Ja. Het moment dat je Ja. te bescheiden opstelt, heb ik het idee dat je het al verloren hebt. Ja, dat heb ik in Amerika inderdaad ook gemerkt. Zo, Ja. Ja, hoe ging dat dan? Nou, ik merk dat er film heel oors ontvangen wordt dan hier in Nederland. Met veel grutter maken en wow, wauw. En Ja. Ja, dat ik is, weet op kan volgens mij is dat er nog meer Ja, want dat denk ik ben maar een gewone vrouw. een Fries famke. Ja, Fries famke. Maar nee, kom op man. Hallo, dit is Ja. dit herstel. Ja. Nee, maar daarom kreeg ik een uitnodiging. Ja, maar sting gala, dit en dat. Dus ik denk van die gala-jurk aan te horen, dan viel het echt alweer. Dan stik er extra bij als Ja. de oren. Ja, mooi. Nou, ik hoop dus Ja. Leonardo DiCaprio En dat treft. hoeveel films worden daar zo getoond dan? Op kan, ja, heel veel. Nee, Hoeveel de precies? aantal ben natuurlijk al enorm. Maar als je het 128 selecteerd wordt, Ja. Ja. dat is al op zich al een loterij. Dus Ja. ja, geweldig. Ja. Dat je dan daar uitpikt wordt, dat is toch geweldig. Ja, klopt. Nee, in totaal die er 4000 films maken. Nou, dat bedoel ik. Ja, En Maar dan, waar- dan waar moeten ben- die samenminuten wel opvallen. Ja, Ja. ik zei met Janneke, want wij zijn net tevreden mooi gewoon. We moeten en goud. oh, ja. en nog een mooie dat, carrière, hè? heel goed. Zullen we dat Oké, afpraten? ja, even... Oké, steuntje in de rug. Ja, dadelijk dan zeggen wij hier ook nog de vrouw van het Boerinnenkoor. Een prachtige reportage weer. En dat is het Boerinnenkoor van Grutte Pier. Ja, nou de Oscar, we blijven wat in de theatrale zien. De Oscar onder de Ieperlofspullen, dat is de Gouden Gurbe. En die bestaat 10 hier. En om dat te vieren, de omroep in Geverkum uit de Louter Kranten een speciale internetpagina opzet. En die kan ik er even bijpakken, want ik heb hier de iPad bij me lezen. En dan mag je thuis even muisje wat ik nou al hier toch. Want dan moet je naar omroepfriesland.nl/Ieperlofspullen en dan zeg je dit. Het is leuk dat ik dit dan even vergrutsen kan. Ja, dat is zo mooi. En ik kan zelf een beetje regisseur wezen. Je zeg je dus weer de Ieperlofspullen binnen. En dat je denkt, hé, daar wil ik er wel eens naartoe. Dan kun je hier even in een oersjochje zien van, wat is er? En dan druk ik even op de man zien stik die aan tafel zit. Dat is Van Dij, Marius, Faam. Faam! Kist op drukken, kist een clip zien van wat je hem doggen. En dan kist naar die taal. Ja, Wat klopt. vies je van dit initiatief? Dat vind ik hartstikke leuk. Ik vind het mooi dat als je iets maakt en je wil graag publiek hebben. Ja. En als het publiek nou bij je in het theater komt, is het geweldig. Maar het publiek het op die wijze prikkelen wordt om daar naar hinnen of om erover te praten, dan vind ik dat hartstikke leuk. Want is het dreig dat om goed publiek te krijgen voor die paar keer? Gemiddeld hebben ze bij de Ieperlofspel net heel veel te klagen over het publiek. Nee. Vaak komen er toch wel volle mensen. Komt natuurlijk ook omdat er heel vaak volle mensen meedoen. Dus alle familie en alle Ja, buren en verplicht. iedereen komt. Dus dan heb je natuurlijk al heel volle publiek. Maar het is vooral ook leuk voor de Ieperlofspel om nieuw publiek om te boren. En ik denk dat het daar heel geschikt Ja, voor is. want juist al je hebt Big Leagues, mensen die op vakantie binnen in Friesland, die denken, nou, we zijn bij Omroep Friesland op de site zien. Ieperlofspel, typisch Fries, klik en ik in de tak. Ja, ik weet toevallig dat bij een bed and breakfast in Mantrum, daar wordt praat met de mensen hoe dat wij een Ieperlofspel hebben en dat misschien wel heel leuk een activiteit wijzen kan. Dus Ja. in die zin is het leuk om naar je publiek om te boren en naar je mensen. En daar is dit natuurlijk een heel mooi middel voor. Ja, mooi. Wij zullen het even hebben over het stik was door. Want nou is de primeur, hè, dit hier. Ja, het ik ben de Ieperlofspel. eerste Ieperlofspel van alle Ieperlofspelen in Friesland. Freed, gaat het Ja. in première, Heat Faam. Echt en ik voor jongeren, hè? Het is dus Ja. net hele Lietse band, het is echt pubers. In onze pubertoneel. regio is het bijna een losspel. Dat is het Jo in groep 7 en 8 zitten op basisschool, een keer daar een mooi van. En ja, in Jorvet is natuurlijk het grote Iepen losspel. Maar daartussen daar zitten in onze regio net zo volle. En ik jou daar al een skofke theaterlessen. En vanuit die theaterlessen hebben we op een gegeven moment eigenlijk moeten we een productiemaatje. Oh, eigenlijk ja, het in Iepen loft. En verder je het witte heen Iepen losspel. En nu al voor de derde keer. Ja. Zullen we even zien naar een stukje repetitie? Wat aan ze dus echt te zien is op die website, hebben wij een
fragment van. Ja, ik ben nieuwsgierig. Hier zitten de nerds. Daar was dus echt naar bij, hè? En daar de queen beans. Maar haar gevolg. Tjoch, die kant uit. Nou ben ik een vis. Nou, maak mijn bril nou weer om, anders kom ik te laat bij mijn mam. Oeps, sorry. Ik ben zometeen examen kluns. Nou, maar gaan we nog niet met me, hè? Zie het online. Cassandra, dat is echt te faam. Mijn dag werd heel geweldig. Ja, weer. Terwijl ze kunnen... Leuk. Ik ga een prot laken. Nou ja, net heel duivel zelfs. En de wie en ik wat minder dingetjes. En de wie en wat dingetjes werkt met deer verschaffen. Oh, ik vind mijn dag heel dag net zo leuk. Mijn dag weer eens vreselijk. Ja, het gaat ook best Ja, goed. mooi. Ja. Ja, Is je tevreden? ja prachtig. Nou, ik zou ze heen. Maar even om tafel. Dat is een filmactie. Dit gaat ook pesten, hè? Ja, Jongen ik die zocht goed ja. pesten. Viel dit al ambitie? Ja, zeker. Ik vind het heel bijzonder dat hij, wat zei de schrik van tussen Olwe en Santje, dat die ben mij speelt. Ja. Dat is heel mooi. Ja, In principe ben we niet lospeel van 12 tot, tot zolang je tiener binnen. Ja. Maar er ben een peer die ben ietsje jonger. Maar goed, die ben vroeger als heel jong erbij kwam. Dus ja, die er dan gewoon bij. Ja. En zitten er nu Ja, ook ja. jongeren bij die zelf ook echt gepest zijn? Of Ja, zeker. dat toch wel? Ja, Oké. in uw starreading, heel veel van de scènes die wij zelf zeg maar improviseert. En dat zit vol met voeding van dingen die meesten zelf ervaren hebben of mooi maken hebben. Soms ben ik omstander. Hè. Bij pesten ben je vaak vol meer omstanders dan medestanders. Oké. Zeg maar. Ja. Ja, ja. Ja, Ja, want ik zeg een jongen, dat stukje zit er nou net in, maar die zei van ik moest echt googlen om bepaalde scènes die te spelen. Ja. Want ik vond ze heftig. Ja. Nee, maar het griep je ik aan. En pesten komt altijd dichtbij. En pesten, dat wordt al duizenden jaren dingen. En de onderwijswereld en iedereen heeft het er hartstikke druk mee. Ja, ik Maar, zou zeggen, ben ik al toe zo'n vaststelling zou maken. Ja, ben ik al heel... Dus in die zin is het niks nice. Nee, maar dan, En des te toch knap is dat er wat ze maken. super actueel. En het is gebaseerd op een boek wat ik al weer een oud boek is. Maar op Hoe heet zich, die? Wat boek heet het? Queen Bees and Wannabes. Daar is het op gebaseerd. Van Rosalind Wiseman. maar op zich zou dit ontzettend goed te gebruiken zijn op scholen. Ja. ja. Het prikkelt jongeren natuurlijk als jongeren het zelf spelen. Ja, absoluut. En dan zeker omdat wij de en dat je het social gesprek media daarmee kan openen. Ben het totaal geen idee van de impact van als ik gauw even een filmpje en in dezelfde seconde stiet het ik al online, dan kan iedereen het zien. Ja. En 10 jaar later stiet het er nog. En dat denk ik ben gewoon net benauwd. Nee. Pesten, het is dus universeel en het bloot is van deze tijd. Even, wat is nou aardig wat de reclame maatje Ja. zonder die app of zonder die website. Hoe let morgen en kun je eens naar de kaarten kijken. Mondium is de première om 9 uur en die is nou op 3 jouw kaarten nou vol. Dus die is vol. En dan hebben we sneu en snij nog een voorstelling. Daar ben nog een paar kaarten en dan is stak een week ik nog. En daar is nog redelijk rond. Oké. Nou, dan weet je dat. Had je nog weten willen wat voor orenvaststellingen ze dus binnen het zien, maar je kan je kans op een gouden gurben, want dat jet er dan bij. Dan kun je even naar de website van Omroep Friesland daar en dan / Iepenlofspul. Dat is hem. Ja, theatersfeer, de beloof een beetje zien. Het boerinnenkoor, want ja, het leven rint eigenlijk net altijd een zei je dat graag joggen. Dat geldt ook voor het boerinnenkoor van Grutte Pier. Want die vrouwen die dealen elkaar zwaar en bigelieks over de huishouding en over de baan. En wat ze ook dealen is de liefde van het jong. En Joet hebben we deel 3 van het boerinnenkoor van Grutte Pier. Oké, dus nog een keer, even de bovenste regel. 1, 2, 3, 4. Yvonne Keuls heeft boeken geschreven over kinderen die verslaafd zijn of kinderen die het in het leven niet gered hebben. En dat je als moeder op een gegeven moment misschien wel eens je deur dicht moet doen voor je kind. Ik heb mijn deur gesloten voor een van mijn kinderen. Ik ben teleurgesteld in dat hij op momenten dat hij er moet zijn er niet is. En dat ik er niet mag zijn op momenten dat het voor hun belangrijk is. We lopen langs elkaar heen en het clasht.
Dit wordt het. Hij wordt nu 32. Over 2 maanden. Dus hij kan het zelf. Dat weet ik. En dat moet hij ook. Hij doet het ook zelf. En ik bemoei me daar ook niet mee. Maar toch kan het pijnlijk zijn dat je er niet voor elkaar kunt zijn. Ik heb het gevoel dat ik mij momenteel gewoon even... mezelf even in bescherming moet nemen. Tegenover mijn zoon. En niet dat hij gewelddadig is of wat dan ook. Maar gewoon... je kunt iemand emotioneel ook gewoon wel heel erg aan de kant zetten. En daar heb ik me nu even voor afgesloten. Omdat die keuzes maken die Sto net accepteren kan. Ja, en dingen zegt die ik niet kan accepteren. En dingen naar mij toe zegt die niet goed zijn. Dat hij zijn keuze maakt, dat vind ik ook heel prima. Dat is ook gewoon goed zo. En daar heb ik me ook nooit mee bemoeid. Nee, dat is het niet. Maar er ligt wel gewoon in zijn jeugd... hij heeft niet een doorsnee jeugd gehad. Want het is toch wel een kind met een bepaalde zorg. Het is mijn zoon en ik hou van hem. Maar niet van zijn gedrag. Ja, ik heb gewoon nu gekozen voor aangenaam hier bezig zijn. Dingen die ik fijn vind en niet... ik hoef daar niet op veroordeeld en beoordeeld te worden. Alles los. Hier, alles los. Ja. Doe, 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 doe. Wie gaat los? Wie doet wat? Doe, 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 doe. Goed zo. Doe, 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 doe. Ja, sfeer, zei ze hier aan tafel. Ja, in 28 jaar tijd maken Orlando Bottomblij de Betteltjerken in Drachtentuin een groot succes. En dat die hij met Tjerkentjensten zoals Friesen die nog neersjoen hienen. Dit is de dag, dit is de dag die de Heer ons geeft, die de Heer ons geeft. Wees daarom blij en zingt verheugd en zingt verheugd. Dit is de dag die de Heer ons geeft. Wees daarom blij en zingt verheugd. Dit is de dag die de Heer ons geeft. Ja, beelden van 2004, maar het is nog altijd hetzelfde. Het is nog volle drokker. Op Snijs is er 3 keer een Tjerkentjenst, omdat er zoveel mensen op aankomen. Er zijn verkeersregelaars, regisseurs, beamers, films, muziek en zelfs een doopbad. Orlando Bottomblij, ja, dit heb je al hier zelf veroorzaken dat het zo druk is. 28 juli een cameo bij de Betteltjerken. Ja. Je hoorde ermee op. Je hebt nog een ier dat je er binnen, maar daar ben je aanstaan definitief van. In 88 wien er 60 leden. Nou binnen 4500. Ja. Maar weet je ook nog wat het eerste wie dat je diende bij die Tjerken in Drachten doet je onkwam? Wat heb je als eerste verhoren? Weet je dat nog? Jazeker. Ik zag hoe triest het erbij stond. Triest. Moet ik zeggen, ja, triest. Okay. Met knikkende knieën kwam ik binnen. Maar tegelijkertijd zag ik zoveel kansen en mogelijkheden. Soms kan iets bloeien en dat je denkt van geweldig, ik stap in en ik kan het verder brengen. Maar soms kan een trieste, ongelukkige situatie nog meer kansen bieden. Maar schets dat het beeld van mij schetsen. Er staan dan een paar mensen die vangen je op en het is leeg, het is misschien wat koud. Hoe wie het? Ja, zeker. En, je moet je voorstellen, het was een redelijke grote zaal die ze al hadden. Waar er ongeveer zo'n 350 zitplaatsen waren. Maar dan zitten er zondag 60 mensen. Ja. Voor het overgrote deel oudere mensen. En dan is er een krakkemikkig orgeltje op het podium. Dan denk ik, vreselijk. Oh, je toch, waar is de uitgang? Ik wil voort. Maar goed, en, het geloof, het vertrouwen van, joh, maar zelfs deze mensen, omdat zij bereid waren om, zeg maar, te veranderen, te vernieuwen, dat geeft zoveel inspiratie. Omdat ik geloof dat hoe klein, hoe nietig mensen ook zijn, hoe klein ze van zichzelf denken, als je de potentie uit mensen kan halen,
is ongelooflijk wat er gebeurt. Ja. En je pakt het hoor, je hebben dat verhoren. Onder oren toch een beetje een Amerikaanse wijze van preken, hè? Maar muziek en doens en ja, eigenlijk spektakel. Ja? Er een beetje entertainment van maken. Wie dat heel bewust dat je die kant op ging bent? Nou, ik zou het toch niet Amerikaans willen noemen, maar wel hedendaags. Dan hoe die keuze, dat je het oors dient? Jazeker. Omdat ik ervan overtuigd ben dat wij als kerken, dat we over het algemeen te oudbollig zijn geworden. We staan ontzettend ver weg van de beleving van mensen in het algemeen en zeker van jongeren. Dus hoewel je de boodschap blijft behouden, moet je vervoersmiddel, de vorm die je hanteert, moet wel toegankelijk zijn voordat mensen naar je boodschap gaan luisteren. Ja. En ik heb het idee dat dat ons gelukt is. Ja. En we zeggen ook meeste steen, maar de hand omheen, dat wie ik helemaal niet bekend. Ik bedoel, ik weet dat hoe het met hem zit, dat hoe niet, volgens mij net het dwang gewoon in de kerken op het dorp. Maar is het net, hè, want hebben we dus een farm voor. Ja. Maar eigenlijk maakt het toch net uit wat voor farm het is. Jullie hebben toch in God en dat is het. Hoe karig het is, dat is toch echt een soort van leefwijze? Of nee, maakt het niet uit? Kijk, ik denk dat je in principe in elke vorm van wat je ook verkoopt, tussen aanhalingstekens. Als je in het centrum komt van een dorp of van een stad, dan zie je dat de winkeliers regelmatig hun etalagekasten verwisselen, vernieuwen. Ja. Maar ook hier zo bij Omroep Friesland proberen jullie iedere keer weer aan te sluiten, omdat je mensen wil vasthouden. Anders word je weggezept. Ja. En jij bent net voor het zept. Nee, zeker. Nee. Dus je moet in principe eerst aantrekkelijk worden voordat mensen naar je gaan luisteren. Van wat heeft die man te vertellen en wat heeft hij te brengen. Maar als ze bijvoorbeeld denken van, dit is het niet. Dan kom je ook nergens met je boodschap. Nee. Johanneke, toch is wel eens West, hè? Te zien. Ik ben wel eens West, ja. Okay. De middelbare school ben ik een keer geweest en letterlijk nog een keer. Omdat ik wel nieuwsgierig wie naar de manier van deze kerken. Oké. Wat is ervan? Wel ja, het is inderdaad een hele belevenis. Het is, was ook correct, ik zei dus van het God om het wut van God. Maar nee, dit is een heel orenbelevenis. En ik vond het best ook wel, de eerste keer dat ik dat zeg, vond ik wel heftig. Om dat te zien, omdat ik het net wend ben. Ja. En ik het oorspoelde me eigenlijk wel wat, ja. Nou, dat wil ik wel zijn, hè? Dat het eigenlijk wel, dat het ook wel heel erg opblaast wordt. Hè? De meeste steeds, het is een secte. Hè? Wat vind je ervan? Dat je nou Aski neemt. Vind je dat zelf ook? Wat ik ontdek is, dat hoor ik inderdaad van tijd tot tijd. Vroeger meer dan nu. Maar als mensen eenmaal zijn geweest, dan gaan ze anders weg. Ja. Maar dat ik je net zie, dat mensen er toch kritisch op zijn. Ja, zeker. Maar dat is ook goed. Maar het heeft ermee te maken met wat mensen gewend zijn. Vrij traditioneel. Als ik het zo mag noemen, een one-man show. Terwijl als ik zie hoe onze diensten worden vormgegeven. Joh, als ik denk hoe jij bezig bent met je film, dan denk ik vind het geweldig om te merken hoeveel jongeren betrokken zijn met hun kwaliteiten. Dus we hebben regelmatig ook dat we films gebruiken in onze samenkomsten om dingen dichterbij te brengen. Of bijvoorbeeld, we hebben ook dansgroepen bij ons in de gemeente. We hebben dramagroepen. Maar dat gebruik je om mensen te laten zien, joh, we praten over het leven vandaag. Mm-hmm. En dan soms door een stukje drama of door een videofragment of door een bepaalde dans. Dan breng je het in een vorm dat de jongeren aanspreekt. Ja, je bent eigenlijk een beetje de apostel van de naaie media, of niet? Ik zei het gelijk voor de uitzending al. Ik werk je dan als docent nog op de Academie voor Popcultuur. En ik zag ik wel een link met popcultuur, populaire cultuur van... ook krijgt wel onjoegen. Wij zijn inderdaad voortdurend op zoek naar creatieve nieuwe vormen. En het mooie ervan is, als ik toch even de rood mag leggen, we zien ook hoe de mensen met kwaliteit komen bovendrijven. Ik denk dat iedereen in Nederland tegenwoordig de Sam Tovenaar kent, Gert van der Vijver. Maar die is bij ons in de kerk geboren. Daar heeft hij het geleerd. Daar heeft hij zijn vorm van Sam Tovenaar begon hij toe te passen. En mensen die onze kerkdiensten bezochten, die maakten hem mee. En die dachten van, en nu komt hij in China, nu komt hij met de koningin en de koning heeft hij laatst opgetreden. Dus dan merk je in wezen dat wij wel de middelen gebruiken om mensen de boodschap te kunnen brengen waar we in geloven. Oké, nou ik dank jou, Tieren, voor dit laatste Aski-interview. We kunnen nog een heel soort vragen naar je stellen, maar dat spielt er nog geen tijd meer. Door lekker rustig gewoon.
Hier Mac. En geniet van de komende dagen vanzelfs. En nou, pak Leonardo DiCaprio bij de Leuven. Hè? Ja, zo even. Beloven. En fotootjes maken. Ja, onze 4 deze beentjes weer. Dank voor het zien. En ik wens je nog een hele mooie joen verder. Nou, zet het programma maar op Bein Sport. Want anders onderhoren Cambuur-vastzitter Ipe Smit te gast. En Cambuur-aanvoller Martijn Barto. En nou ja, Gerard Bos van het Fries Dagblad. Die is er, hek.